Holy shit, die boten ook die langskomen. Dankjewel. En nu? Draaien. En dan zeggen we zo kiel over zee of over land. Hoe doen we dat dus dan? Draaien, kiel over zee, gelijk nu. Ik hou hem ook op. Oh mijn god. En dan pak je hem daarin, in dat stuk. Oh, ja. Jeetje. Lomp zeg. Vandaag in Clubgenoten een sport waar Nederland altijd goed in is geweest, roeien. Deze foto zegt u waarschijnlijk niet zoveel, wel een mooi plaatje trouwens, maar het is een gala-uitvoering van dit studententeam uit 2001 van de roeivereniging Focas uit Nijmegen. Er zijn echt hele grappige contrasten te vinden in dit studententeam. Wat een ding. Jantje, die wil de wereld een beetje verbeteren, die werkt voor verschillende goede doelen. Annemiek heeft het roeien inmiddels verruild voor het zaalvoetbal. En Ali heeft weer een heel ander leven. Zij reist als drukbezet manager echt de hele wereld over. Dit is mijn kampioene van vandaag, Annemarieke van Rumpt. Ze won 2 keer een Olympische medaille en begon dus met roeien hier in Nijmegen bij Focas. Dat gaat al helemaal verkeerd. Technisch gezien was ze niet een van de veel betere en ook niet een van de slechtere, maar gewoon vooral kracht piek was ook vrij simpel. Het moest gewoon leuk zijn. Iemand die echt met iedereen goed kon opschieten en heel sociaal was. Ook zeker van een feestje hield, zeg maar. Fanatiek en maar verder ook relaxed en humor. En verder gewoon sterk. Hele nuchtere meid, hele droge humor, gezellig, heel bescheiden. Terwijl, ja, volgens mij was het voor iedereen altijd al wel duidelijk dat die met kop en staart er bovenuit stak. Ja, heel rustig en evenwichtig, vriendelijk, oog voor anderen, ja, heel stabiel. Pas later is denk ik bij haar ontstaan dat het idee van oké, ik heb nu een keuze van ik kan nu echt naar de top gaan of niet. En ze heeft dus voor wel gekozen. Annemarieke van Rumpt wordt in 1980 in Middelharnis geboren. Na in haar jeugd te hebben gehockeyd, gaat ze op haar 18e op kamers in Nijmegen wonen. Ze begint met de studie bestuurs- en organisatiekunde. En ze wordt meteen lid van de Nijmeegse studentenroeivereniging Focas. Fanatiek is ze nog niet meteen, want het studentenleven krijgt de voorkeur. Na een paar jaar wordt ze gevraagd om aan de selectie voor de bond mee te doen. En vanaf dan gaat het in een stijgende lijn. Ze wint met de dames 4 en 8 zilver op het WK onder de 23. En omdat er weinig topsportklimaat in Nijmegen is, verhuist Van Rumpt naar de Amsterdamse roeivereniging Neerhuis. Dat blijkt een goede keuze, want vooral met de dames 8 wordt ze er zeer succesvol. Op de Olympische Spelen in Athene in 2004 wint ze met de 8 een zilveren medaille. Holland take the bronze, but Holland, the way Holland came, completely new crew, put together really by René Meijer, their coach, and produces this fantastic result. In verschillende combinaties wordt ze 5 maal Nederlands kampioen en in 2008 beleeft Annemarieke haar hoogtepunt. Een zilveren medaille op de Olympische Spelen van Peking. Tegenwoordig werkt Van Rumpt bij een managementadviesbureau in Amsterdam. Vijftien jaar geleden ben jij naar Nijmegen gekomen, Annemarieke, voor jouw studie. En ben je dus ook met roeien in contact gekomen. Had je daarvoor überhaupt iets met watersport? Nee, helemaal niks. Nee? Nee, nooit gedaan. Nou, en dan kom je dus bij deze club, Focas, ja. Met dit... Nou, we hebben al heel wat clubhuizen gehad. Ja. Maar dit heb ik nog niet eerder gezien. Mooi, hè? Het boothuis. Ja. Ja. Ja, het is echt een studentenhuis. Ja. Of hoe noem je dat? Het hangt ook al scheef, hè? Al die tijd. Ja. Ja. Omdat? Ja, schijnbaar heeft de architect het zo ontworpen. Maar die had geen rekening gehouden met die loopbrug. Dus die loopbrug is ook heel zwaar. Dus die trekt het ook een beetje op, hè? Schuin. Dus het is iets schuin. En ja. Je merkt het ook wel straks als de grote boten langskomen. Dan gaan we op en neer.
Maar goed, dat is een beetje de charme van het water. Ja. Ja. En dit is het damesteam waarmee wij jou straks weer gaan samenbrengen. Ja. Wat was het voor een clubje meiden? Ja, heel gemixte club eigenlijk. Allemaal meiden die elkaar van tevoren niet heel goed kenden. Ja, we hadden allemaal één doel, gewoon wilden graag wedstrijd roeien. Dus toen kwamen we bij elkaar. Het was in totaal voor mij iets van 10 of 12 meiden. En wat gebeurt er als je 10, 12, nou in dit geval 8 meiden bij elkaar in een boot zet? Ja, ik denk gewoon wat normaal gebeurt met meidenteams. Dat je heel veel lacht, maar ook huilt. En veel met elkaar gedeeld, lief en leed. Ja. Hoe vind je het om ze straks weer te gaan zien? Ja, heel leuk. Ja, zeker, absoluut leuk. Ja, de helft zie ik nog wel eens, maar de andere helft helemaal niet. Dus het lijkt me heel erg leuk om hen dan weer te zien. Ja, nou, we gaan naar binnen. Ja, oké, leuk. En dan moet Carrie eerst nog in een boot. Ja, ja. Oh. Ja. We gaan wat filmpjes bekijken van je oude teamgenoten. Normaal doen we dat altijd in een kleedkamer. Maar hier zitten we gewoon tussen de roeiboten. Dit is echt mijn favoriet tot nu toe. Prachtig. Ja. Het eerste filmpje gaat over Jansje. Hoe kan je haar herinneren? Jansje, ja, ik zie Jansje nog wel eens. Ja, gewoon een leuke, vrolijke meid. Rustig. Ja, goede ploeggenoot. Ja. Zullen we eens kijken wat ze nu allemaal doet? Ja, graag. Annemarieke van Rumpt en Jansje van Middendorp kennen elkaar van de studie Bestuurs- en Organisatiewetenschappen. Bij de studentenroeivereniging FOCAS stapten ze in hetzelfde schuitje. Maar uiteindelijk dreven ze uit elkaar. Jansje raakte na haar ontwikkelingsstudies verzeild in de wereld van de goede doelen. Ik wilde wel graag gewoon in die goede doelenwereld werken. Gewoon om wat bij te dragen aan een betere wereld. If this condition left untreated, the leprosy can be more progressive, causing permanent damage to the skin, nerve, limb and also eyes. Haar eerste baan bij de Lepra Stichting leerde haar de zakelijke werkelijkheid kennen. Daarna werkte ze bij het Ouderenfonds. Daar heb ik diensten opgezet voor ouderen in Nederland. Dus de boodschappen plusbus, de thuisadministratie en de ouderenhulplijn. En dat is allemaal gericht om ouderen in Nederland om eenzaamheidsbestrijding en armoedebestrijding. Van de ouderen in Nederland was het nog maar een kleine stap naar ouderen in de rest van de wereld. En Wild Granny zet zich in voor ouderen in ontwikkelingslanden. 16 miljoen kinderen in Afrika hebben hun ouders aan AIDS verloren. Wie zorgt er voor hen? Waar ik me vooral mee bezig hield was micropensioenen. Dus lange termijn sparen, pensioensystemen voor ouderen. En dat was vooral in Azië. Maar hier gaat het om deze huisjes. Die bouwen ze dan allemaal voor die oude mensen. Deze huisjes. En toen kon ik bij Cycling Out of Poverty aan de slag. En die hebben het secretariaat in Ubergen. Cycling Out of Poverty is een Nederlandse stichting die fondsen werft voor fietsmicrokredietprojecten in Afrika. Veel arme Afrikanen hebben geen geld om een fiets te kopen, maar wel een visie over hoe ze een fiets kunnen gebruiken om geld te verdienen. Je hebt natuurlijk Nederlands fietsland, dus iedereen doet iets met fietsen, weet hoe belangrijk een fiets kan zijn. En ja, het is ook heel goed uit te leggen, want in Afrika wordt zo'n fiets gebruikt door een heel gezin. Dus moeder haalt er de boodschap mee op de markt en de kinderen halen er het water mee. Iedereen gebruikt die fiets om voor het huishouden. Met een fiets kunnen ze namelijk meer producten vervoeren, waardoor ze meer inkomen kunnen genereren. Een fiets levert tijdwinst op, vergroot de actieradius en vermindert de zware fysieke last van het dragen van spullen op het hoofd. Ik wil wel de wereld een beetje mooier maken. Maar ik geloof niet meer in dat het alleen via goede doelen zou kunnen. Ik denk ook met een sociale onderneming of met een baan bij de gemeente of bij een bedrijf kan je ook bijdragen aan een mooiere wereld. Is dat anders hè, dan bedrijfswetenschap? Ja, nee, dat is wel zo. Ja, klopt. En dat is ook wel leuk om te zien inderdaad. Want Jansje heeft altijd wel heel idealistische doelen gehad. En dat vind ik wel weer leuk. Je kent iemand wel, maar je bent niet zo bewust van wat iemand eigenlijk in zijn werk doet.
En dat zat er vroeger al in bij haar? Ja, ze had altijd wel altijd een soort van ideaal ook. Dat ze eerst wilde ze ook geen rijbewijs halen. Omdat ze vond dat ze altijd met openbaar vervoer moest reizen. Voor mij heeft ze dat wel iets bijgeschakeld. Maar weet je, een beetje van dat soort dingen, daar stond zij altijd wel voor. Dus dat zat er altijd wel in, ja, klopt. En hoe is dat bij jou? Ben je ook een wereldverbeteraar? God, nog niet echt, geloof ik. Ik denk dat ik mezelf te veel eer zou geven als ik dat zou zeggen. Ik zou het wel willen, eigenlijk. Hoe vind je het om hier weer te lopen? Want je hebt daar gewoond, toch? Ja, klopt. Daar op de hoek gewoond. En ja, leuk. Heerlijk. Een mooie straat. Ja, het is ook een leuke stad, of niet, om te studeren? Ja, het is wel echt een leuke studentenstad, vind ik. Het is wat kleiner. En daardoor, ik weet niet, wat gemoedelijker en zo. Dus ik heb het altijd wel heel erg naar mijn zin gehad. Dit was O42, de studentensociëteit. Je bent eigenlijk geen Gelderse. Nee. Je bent naar Nijmegen gekomen om te studeren. Ja, klopt. Bestuurswetenschappen. Ja, dat is veranderd. Dus het is een en al veranderd, hè? Ja. We zoeken. Ja. Wat zoeken we? De blauwe zaal, denk ik. En het Focus Café. Maar... De studententijd ligt al ver achter je, dat zie ik wel. Ja, zeker. Nou, dan moet dit het zijn. Ja, dat is onherkenbaar. Ja? Ja. Ik heb nooit gestudeerd. Dat vind ik best wel een gemis. Dus wat gebeurde hier in deze sociëteit? Ja, hij was sowieso een heel stuk groter. Dus ik herken het nu absoluut niet. Wat er gebeurde was, waren gewoon feesten eigenlijk van Focus. Dus ik denk dat we dat wel één keer per maand sowieso al hadden. Dan was hier in deze grote zaal een feest. En als het goed is... zit hier ook nog een kleiner cafeetje onder. En daar was dan elke woensdag het Focus Café. Dus daar gingen we gewoon biertjes drinken. In de tijd dat ik dat nog mocht dan. Hè? Ja. Gewoon, want toen was gewoon biertjes drinken redelijk tanken. Nou ja, god, en toen ik dat niet wedstrijd roeide in mijn eerste jaren... Ja, dan doe je gewoon de studentenmethodes. Toen heb ik wel wat op, maar daarna op een duur echt niet meer. Dus dan ga je gewoon hier een colaatje drinken met je team. En dan... 11 uur weer naar huis. Ja, ja, want dankzij jouw studie is dus ook de sport roeien in jouw leven gekomen. Wat is dat toch dat roeien zo'n studentensport is? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik heb zelf gewoon gedacht, ik wil mensen leren kennen in Nijmegen, want ik kom helemaal niet uit de buurt. Nee. En ik dacht, nou, ik ben ook wel sportief, dus ik dacht, nou, roeien lijkt me leuk. Leuke combinatie. En dat was dus ook de intentie van het roeien? Ja, absoluut. Niet meer en niet minder? Nee. Nee, ik ben echt de eerste 2 jaar heb ik ook gewoon alleen maar voor de lol geroeid. Vrij weinig in de boot gezeten eigenlijk en meer om mensen te leren kennen. En toen had ik op een duur toch wel eens het idee van, nou, ik kan dat nog steeds niet. Dus laat ik het nu maar iets serieuzer gaan doen. En toen ben ik in mijn 3e jaar echt gaan wedstrijdroeien. Maar absoluut niet de intentie van, ik wil heel veel bereiken in het roeien of zo. Hier moet hij zijn nog een keer. Ja. Hij is hier. Ja. TKB, 2 keer bellen. Ja, het studentenhuis. Nou, okay. Beter kan niet. Nog steeds dus. Helemaal dicht natuurlijk. Ja. Ja, dat gaat pas om 1 uur 's nachts open waarschijnlijk dit. En in de tijd dat jij dus nog mocht feesten en drinken, hoe vaak zat je hier dan? Nou, hier gingen we sowieso al 2 keer per week heen, denk ik. Ja. En was je echt een feestbeest? Was je iemand die echt op de bar stond? Op de bar misschien groot woord. Maar de eerste 2 jaar heb ik er wel van genoten. En mensen waren wel wat verbaasd toen ik zei dat ik geen wedstrijd roeien. Dat ze zeiden, jij? Ga jij dat doen? En dat betekent dus dat je niet meer uit kan. En daar waren mensen wel verbaasd over. Dus in die zin, ja, ik denk het wel. Ja. Ja. Wat was het moment dat jij dacht, misschien zit er toch wat meer in te roeien? Ik denk dat ik dat pas dacht nadat ik mijn eerste medaille op internationaal niveau had gewonnen. Dus, echt? Ja. Dat heeft wel lang geduurd, hè? Hè? Ja, nee, ik had niet een hoge pet op van mezelf. Nee? Nee, helemaal niet, nee. Want je hebt ook 2 keer overwogen gewoon om te stoppen met roeien. Ja, kijk, dat doe je niet als je denkt van, oh, ik kan wel naar de Olympische Spelen. Durf je misschien zelfs te zeggen dat de weg die jij hebt afgelegd naar topsport misschien ook wel een hele goede weg is geweest? Dat het niet altijd even goed is om van jongs af aan maar in zo'n cocon te leven? Ja, ik weet niet of er een goed of kwaad, een goede of slechte weg is. Maar, het is wel een bewijs dat je ook op deze manier de topsport kan bedrijven. Roeien wel, ja. Roeien kan je wel vrij laat starten en dan nog behoorlijk hoog niveau bereiken.
Dus het is, ja, ik denk bij voetbal moet je niet op je 18e starten, want dan ben je gewoon veel te laat. Ja. Hè? Maar roeien is echt een sport die je echt wel aan kan leren. En je moet er gewoon fysiek talent voor hebben en de techniek onder de knie krijgen. En verder heel veel trainingsuren maken. Het tweede filmpje gaat over Annemiek Hofman. Ja? Heb je enig idee wat voor sport zij nu doet? Geen idee. Wat zou je vinden passen bij haar? Nou, zij was altijd wel heel sportief. En ik denk dat ze wel heel veel dingen leuk vindt, maar... Ze is... Eén gok. Hardlopen? Nee. Weet het niet. Ik denk wel dat je het verrassend vindt. Okay. Kijk maar mee. Oh, dat deed ze ook al voor... Ja? Voordat ze ging roeien. Van uiteraard de Dick Advocaat, die hier trainer is geweest 4 seizoenen lang en 4 keer achter elkaar bij mijn weten gepromoveerd is. Ik was niet zo'n typeje voor het geëikte dansen of ballet. Zij was meteen vanaf het begin af aan de allerbeste van onze ploeg. Daar was geen twijfel over mogelijk. Zij was ten eerste de grootste, maar ook degene die gewoon zei... Nou, ik ga deze tijd roeien en dan deed ze dat ook gewoon. Nou, altijd met de trein. We hadden allemaal een weekend-OV. Dus 7:10 volgens mij de trein vanaf Nijmegen, omdat we dat de eerste trein was. Wij moesten heel vaak in Groningen roeien in dat jaar, want de bosbaan werd verbouwd. Dus wij hebben weinig in Amsterdam geroeid. Dan gingen we met de trein en bleven we een heel weekend bij een andere vereniging, roeivereniging of ergens anders slapen. We hebben ook wel eens bij iemand thuis overnacht. En dan moest er natuurlijk ook eten meegenomen worden voor zo'n heel weekend. En dan waren er altijd 2 de sigaar die zo'n hele vreetkist mee moesten nemen. Met, 6 broden en ontbijtkoek en appels. Nou ja, je wil niet weten wat er meegaat voor zo'n hele ploeg van 10 meiden. Dat is enorm. Wij aten op dat moment wel 10 boterhammen, 10, 12 boterhammen per dag. Heb je ook aardig wat weggewerkt uit die vreetkist? Ja, zeker. Maar er waren ook momenten voor de wedstrijd dat je geen hap door je keel kreeg. Nee, precies. Ik was altijd best echt heel zenuwachtig en daardoor ook misselijk. Dus ik moest vrij veel overgeven. En bij mij kwam het heel maar erg nauw. Maar echt overgeven voor de wedstrijd? Ja, ja zeker. Ja, ja voor Athene. Ik heb voor eigenlijk voor alle belangrijke wedstrijden bijna wel over moeten geven. En toen ik iets ouder werd als roeier, toen heb ik ook echt van die... pilletjes gekregen om misselijkheid tegen te gaan. Want anders dan gaf ik gewoon heel het over. Ja, echt waar? Ja, maar dan heb je toch helemaal geen energie meer tijdens zo'n wedstrijd? Nee, ja, weet je, het is dus niet ideaal. Dus daarom kreeg ik ook die pilletjes. Maar in principe leg je de basis voor die wedstrijd leg je in de 4 dagen daarvoor. En als je dan goed eet, dan is het geen wereldramp als je het eruit gooit. Ja, mij luchtte het heel erg op. Dus het was ook echt geen optie van, zal ik overgeven of niet? Ja. En die spanning die hoorde ook gewoon bij jou. Daar kon je niks aan doen. Nee, ja, dat hoorde er wel bij. Ja. Ja, dat mis ik nu niet. Oh, als ik al naar het water kijk, dan denk ik, het is november. Ja, zeker. Goed, roeien. Ook nog nooit gedaan. Nee. En je laat me in de steek. Ja. Want je hebt een prachtige baby in je buik. Ja. Dus het zou je vergeven dat je niet met me meegaat. Maar je gaat me wel coachen vanuit de boot. Ik ga je coachen vanuit de boot. En ik ga je nu al even wat uitleggen. Gewoon de basis van de roeitechniek. Okay. Zodat je zo in de boot wat meer idee hebt van... dat je de basisprincipes snapt. Ja. Dus ik zou zeggen, neem maar plaats hier. Eerst armen uitstrekken. Dan je rug mee buigen. En dan je knieën van slot. Benen, rug, armen. Dit is wel een bijzondere boot, hè? Ja, Zilveren Piek, naar jou vernoemd. Want jouw bijnaam was altijd Piek. Waarom is dat zo? Ja, dat is nu nog steeds eigenlijk. Ja, dat heeft mijn moeder ooit bedacht toen ik heel klein was. Ah? Annemarieke Piek, daar is het van gekomen. En dat is een beetje hardnekkige bijnaam gebleken. Dus zo word ik eigenlijk al heel mijn leven genoemd. Ik dacht dat is vast omdat jij zo goed kan pieken of zo. Dat de ploeggenoten. Maar dat heeft je moeder gewoon van tevoren al ingezien. Ja, ja, handig. Nee, deze boot heette eerst de Guldenpiek. En toen was hij deze kleur. En nadat ik in Peking een zilveren medaille heb gewonnen, toen hebben ze hem de Zilveren Piek genoemd. Kilo voor zee, gelijk nu. Ik hou hem op. Somebody try to tell me that
Oké, okay, handen aan het slot. Afduwen gelijk. Ja. Stuurboord maakt af. Als je nou kijkt naar jouw carrière, heb je er dan alles uitgehaald? Ja, dat denk ik wel. Ja? Ja. Ik heb niet het idee dat ik nog iets heb laten liggen of dat ik goud had kunnen winnen, dat ik dat heb laten liggen. Goud gaat naar Roemenië. En dan is het hier het viertje van Nederland dat naar voren schuift. Zeker brons en misschien nog wel zilver. Ja, de Olympische Spelen is natuurlijk voor roeien echt het hoogste wat je kan halen. En dan heb ik ook nog een paar WK-medailles gewonnen. Dus ja, voor mijn gevoel is dit nu het beste wat ik eruit kan halen. Ja. Brons voor de 108 bij de vrouwen. Nou. De vrouwen van de 108. Die hier na een wonderlijk jaar een wonderlijke prestatie leveren. Want wat heeft het je gebracht, die twee medailles? Wat heeft het me gebracht? Nou, sowieso leuke vriendschappen natuurlijk. Maar het geeft ook wel echt... Ja, het is leuk voor later altijd. Het idee dat je dat mee hebt gemaakt. En dat je de wereld over gereisd bent. En dat je hebt laten zien dat je ergens heel goed in kan worden door maar hard te trainen en goed je best te doen. Dat helpt ook wel in je werkende leven, dat je weet van hoe dan? Nou ja, als je ergens je zinnen opzet en daar heel erg je best voor doet, kan je wel ergens ver in komen. Dat heb ik er wel van geleerd. En daar de 9 van Nederlandse meiden. Brons is er ook voor Annemarieke van Rumpt. Piek van Rumpt is haar bijnaam. Heeft het je verrijkt als mens? Ja, absoluut. Ja, natuurlijk. Ja. Ja, dit is een wat mooie was ervaring. Wat is het belangrijkste dat je echt als mens er een over hebt gehouden? Ja, misschien toch meer teamwork, weet je wel. Hoe ga je om in een team? En je leeft allemaal toe naar zo'n doel. En op een duur trainden wij 2 keer per dag. En dan moet je altijd met al die meiden, moet je daar voor gaan. Ja. En de ene dag voelt de een zich wat beter dan de ander. En er is onzekerheid van, kom je wel in de ploeg, ja of nee? En ja, je moet toch gewoon samen verder met je ogen, gericht op die Olympische Spelen. Ja, dat heeft me wel heel veel gebracht. Ja. Dat is nou snoek, Carrie. Die maken we allemaal hoor, ooit. Hou je armen maar lang gestrekt. Probeer hem zo lang mogelijk zo te houden. Oh. Ik heb ze er binnen. Nu al. Dat wordt echt een spierpijn morgen. Nou, dat was de zilveren piek weer. Bedankt, teamgenoten. Bedankt, coach. Stuurman. Bedankt. Laatste filmpje gaat over Ali Snijders. Zij heeft een heel ander leven dan Jansje. Zij vliegt als manager echt de hele wereld over. Kan je daar iets bij voorstellen? Ja, eigenlijk niet. Ik wist wel dat ze het deed. Ik heb haar al heel lang niet gezien. Ik vind het wel echt heel stoer, ja. Ook naar het Midden-Oosten volgens mij. Ja, heel veel. Klopt. Ja. Daar vertelt ze ook over. Oh, cool. Kijk maar mee. Woon nog in Rotterdam, dus. Haar werk als projectmanager informatietechnologie bij Deloitte brengt Ali Snijders vanuit de hectische havenstad Rotterdam de hele wereld over. Ja, ik leef inderdaad al redelijk vanuit een koffer. Ik heb ook alles dubbel. Dus in principe, het inpakken van mijn tas duurt ongeveer 5 minuten, 15 minuten. En dan kan ik gewoon voor een periode van 3, 4 weken eigenlijk zonder problemen weg. Het afgelopen jaar bracht ze vooral door in Abu Dhabi. Aanvankelijk had ze zo haar bedenkingen bij het werken als vrouw in de Arabische wereld. Ja, dat dacht ik in het begin natuurlijk ook. Want ik dacht van, dan kan ik niet dit, ik kan niet dat, ik kan niet naar buiten, ik kan niet in mijn korte broek lopen, het is er hartstikke heet.
Misschien nemen ze me wel helemaal niet serieus. Maar die vooroordelen konden snel de prullenbak in. Ja, eigenlijk heel erg leuk. Daar werk ik ook echt met locals. Locals die ook uiteindelijk gewoon allemaal een hand gaven. En eigenlijk precies dezelfde vrijheid in Abu Dhabi en Dubai heb als ik hier in Rotterdam heb. Toch zijn er grote verschillen tussen Abu Dhabi en Rotterdam. Het eerste wat ik er tegenkwam was een hele hoop hitte. Een graad of dik 40. En ja, gewoon heel erg veel zand. Echt heel veel zand. Dat blijkt dat op een gegeven moment als je een keer hier in Rotterdam bent en je zet je laptop op bureau, dat er allemaal zand uitkomt. Dat je mobiel vastzit van het zand. Dus dat je dat stekkertje er niet meer in krijgt. Ze is nog steeds lid van een roeivereniging, nu in Rotterdam. Maar ook de tijd bij Focas in Nijmegen staat haar nog helder voor de geest. Zo ook Annemarieke van Rumpt. Het was denk ik niet iemand die onsympathiek fanatiek was. Maar wel hard voor ging. En maar wel altijd gewoon ook een redelijk relaxed persoon bleef. En hoewel het water dichtbij is, in een boot zit ze niet vaak meer. Ik denk dat ik gemiddeld 1 à 2 keer per jaar nog ergens in een boot zit. Maar dat is niet zo vaak als ik zou willen. Jij bent natuurlijk voor je sport ook de hele wereld overgevlogen. Ja. Wat is nou een plek die jou altijd zal bijblijven waar je bent geweest? Ja, we zijn wel op heel veel plekken geweest, maar je bekijkt het niet heel intensief. Maar bijvoorbeeld wat ik wel indrukwekkend vond is, ja, we waren in Zuid-Korea op trainingskamp. En dan denk je wel, dat is zo'n andere wereld, weet je. Het is daar sowieso heel erg vochtig, maar ook gewoon de hele cultuur is zo verschillend van de westerse cultuur. Het is niet dat ik daar per se zou willen wonen, maar nee. Het is gewoon een enorm contrast. En daarom vond ik het wel heel interessant om daar geweest te zijn. Ja, en dat is eigenlijk ook een beetje voor Japan en China heb je datzelfde. Ja. Ja, bijzondere leven heeft zij ook. Ja, leuk. Ja, het is echt grappig. Want ja. Ali heeft altijd wel gewoon een beetje de eigen stijl gehad. En ja, dat je dat nu ziet, dat ze de hele wereld zo overreizen, dat vind ik wel heel stoer. Ja. Zullen we Ali en de andere dames eens op gaan zoeken? Ja, lijkt me heel leuk. Ja. Gaan we eens 15 jaar terug in de tijd. Ja, inderdaad. Grappig, ja. Kijk wie de vreedkist bij ze heeft. Ja. Daar gaan we. Ja. Het fantastische clubhuis hier. Ja, zeker. Het botenhuis. Even voor je speaker. Ja. Clubgenoten, hier is ze, Annemarieke van Rumpt. Zegt ze lekker gedag. Hallo. Leuk dat je er bent. Ja, zeker. Leuk dat jullie zijn. Hey, gezellig. Ja, goed. Leuk filmpje, Jan. Goeie promo. Ja. Yo. Helemaal over vanuit Abu Dhabi. Hey, fijn. Hey, het voetballen weer op je bank. Leuk, hey. Leuk, hè? Alweer een tweede. Ja, inderdaad. Ja, meteen naar de maag. Ja, normaal zou ik zeggen, zou ik ook voor jou een wijntje of een biertje inschenken, maar dat wordt hem niet. Nou, doe maar colaatje. Ja, als dat er is. Graag. Nou, ga lekker bij elkaar staan en een beetje oude verhalen ophalen, lijkt mij zo. Ernstige dingen dan. Ernstig, ernstig. Ga je geconfronteerd worden met dingen, ja? Met foto's. Dus was ik echt helemaal vergeten. Is het voor jou, André? Ja, wat? Galerij der Groten. Nou, daar hangt ze op met de Olympische medailles. Jassen, hoe trots waren wij op onze geel-blauwe jassen. Ik had wel verwacht dat iemand hier zijn geel-blauwe jas zou zijn. Wat is dit? Ja, toen ik in 2008 de zilver had gewonnen om te spelen, toen ben ik eerder lid geworden hier. Dat was dit jaar. Dat komt van de familie van André. Die zijn we allemaal voorbereid. Maar het is wel fijn dat hij nou wel loopt. Oh jongens, heel erg leuk dat jullie er zijn en dat we even terug alle verhalen weer op kunnen halen van dat ene jaar. En laten we dat doen. Ja. Wel je aardig dat gepro zijn denk ik in dit clubgebouw, of niet? Direct weer gezellig. Dan wordt direct weer gekakeld en als van oud. En, ja, nee, hartstikke leuk. Ja, ja. Het valt wel meteen op dat het echt ook alweer heel vertrouwd is. Ook al heb je elkaar zo lang niet gezien dat het... Ja, je bent gewoon net aan het, gewoon echt een beetje bij aan het kletsen, maar dat gaat wel heel erg natuurlijk. Ja, het is wel grappig dat je inderdaad direct ziet dat iedereen weer leuk met elkaar omgaat en geïnteresseerd is in de ander. En
Ja, dan valt er ook niemand meer echt buiten de boot. Dat er iemand echt apart staat, zo van, ja, ik hoor er echt niet bij. Dat heb je helemaal niet, nee. Als je hier weer met elkaar staat, is het net alsof het gisteren was. En iedereen ziet er nog hetzelfde uit, maar is ook nog echt hetzelfde. Dus dat is wel magisch. Ja, ik moest wel lachen toen ik binnenkwam. Het was weer één kippenhok. En ik liep nog even naar het toilet en dan hoor je zo op een afstand iedereen kletsen. En dan denk je, oh ja. Dat is niet veranderd, nee. Oké, het lijkt me eigenlijk wel leuk dat we natuurlijk zo een beetje die volgorde aanhouden. Dus misschien kun jij dat even regelen, dat we ze even zo langs de boot zo neerzetten. En dan de rest moeten we natuurlijk even toevoegen. Ja, hoe wil je het hebben? Ja, zoals de foto. Oké. Okay. Ja, je weet dat jij als eerste. Maar dat lijkt me gewoon dat veel makkelijker. Nee, zo centraal, een beetje tussen de vrouwen in. Ja. Nou, oké. Okay. Oké, clubgenoten, zijn we er klaar voor? 1, 2, 3, komt-ie! Fantastisch! Nou, we hebben het weer vastgelegd hoor. Tot zover deze bijzondere reunie. Jullie mogen gewoon lekker kletsen hoor. Jullie hoeven niet te blijven staan. En van deze bijzondere roeivereniging ook Focas. Ik vind dit zo'n grappige locatie. Dat zal ik niet snel meer vergeten. Volgende week ga ik handballen met misschien wel de beste handbalster van Nederland op dit moment. Estefana Polman. Ze begon in Arnhem bij UDI. En komende weken staat ze met Oranje op het WK in Servië dat morgen begint. Dus heel graag tot volgende week. Leuk toch? Oh. Gaan we hier de biertjes open trekken of toch maar naar boven?